warme zomermiddag, deze bijzondere plek, hebben kunnen organiseren van Casa Cultura en ook het kabinet van de bevolmachtigde minister van Aruba. Ja, waarom zijn we hier vandaag? Om een hele belangrijke reden, namelijk om het voortbestaan van Casa Cultura. We zijn hier dus bij de presentatie van Ibrasa, de omhelzing. En straks zullen jullie zien ook waarom dat zo is. We hebben hier ook Carlos Tapias, voorzitter van de Raad van Toezicht. Samen hier naartoe afgereisd om nog meer puzzeltjes bij elkaar te plakken, zodat dit project echt gerealiseerd gaat worden. 1, 2, 3, oh! Motivatie en innovatie heb ik geloof ik al wel genoeg genoemd, maar we willen natuurlijk blijven innoveren en vernieuwen als Casa Cultura. De incubator space met een nieuwe kunstlokaal. Ik ben Justin Themen, ik ben nu 26 jaar oud, of ja, 26 jaar jong. En ik was geboren op Aruba, ik was opgegroeid in Santa Cruz. En mijn hele leven was gewoon muziek. Zolang ik kan herinneren was het alleen maar muziek. Ik was begonnen met kwarten. En ik heb mijn eerste concert gedaan in Casa Cultura met de kwarten. Thank you.